Ja, rond steeds 8 uur van de jongens hier brand in Brutsen bij het rietrekkersbedrijf van Roosma. Al gauw is opschaald naar middelbrand. En toen de collega's hier te plaatsen wie de brand uitslaat, dan is er opschaald naar grote brand. Dit is het gang, had ik het zo zeg. Ja, dat is vrij snel gegaan inderdaad. De brand heeft zich snel ontwikkelen en ik het hele pand toen omgekeerd al in de brand. Wat zit er in deze loods? Nou, in deze loods wie geen riet opslaan, dat is in de loods ernaast. In deze loods wie een auto, meerdere boten en caravans hier opslaan. Maar die loods hiernaast, daar zit dus rijdt in. Ja, ik kan me voorstellen dat dat echt heel gevaarlijk wordt als er brand uitbreekt. Nou ja, Ride dat is natuurlijk dat wordt heel snel een brand en gelukkig wie dat is net die loods, maar ja, de andere loods moet natuurlijk ook als verlend beschouwd worden. En gelukkig is voorkwam dat de brand oorslaan is naar de belende persoon en dat het alleen maar deze loods blauw is. Minder mensen ontwerpen op het stuit dat hier brand ontstaat. Er zijn 4 kwijt wie er geen mensen ontwerpen en wie er geen mensen aanwezig op het moment. Ik ben een keer verwonden rekken, dus alleen geen materiële keer. Er komt wel flink wat reek nog hield het aan. Ik 12 uur na de bron dat wij hier staan te praten. En die reek gaat over het warp. Wat betekent dat? Ja, nou, er zijn geen gevaarlijke stoffen vrijkwamen, maar riek is altijd schadelijk, zeggen wij. En daarom hebben wij de meesten geadviseerd om ramen door te sluiten en elektrische ventilatie uit te zetten. Het is op aardig jong. Hoe kan zo'n bron ontstaan? Nou, dat zal onderzoek naar doen worden en dat zal net eerder zien in van de morgen dat de politie daar onderzoek naar doet. Ik denk dan aan vuurwerk. Ja, dat is zo min gedacht ik nooit gaan, maar dat er niks, kan niks op zijn worden. Het is een sluitend pand, dus dat weet je net.